Uw auto is uitgerust met 100% LED-verlichting aan de voorkant. Voor de beste lichtsterkte en optimaal zicht. Wanneer deze ring in de stand auto staat, schakelt de dagrijverlichting automatisch in wanneer de motor wordt gestart, zonder dat u de hendel hoeft te bedienen. De verlichting schakelt automatisch uit wanneer de motor wordt uitgezet. Vergeet niet dat in de automodus de dimlichten van de koplampen automatisch aan en uitgaan, afhankelijk van de daglichtsterkte. Draai de ring naar dit symbool om de stadslichten aan te zetten. Voor dimlicht draait u naar dit symbool. Sommige uitvoeringen van de auto hebben een adaptief systeem voor koplampverlichting. Deze functie past de oriëntatie, breedte en reikwijdte van de voorste lichtbundels aan de wegomstandigheden van het voertuig aan. U zet het systeem aan en uit via het multimediasysteem. Ga naar de wereld Voertuig en klik vervolgens op Voertuig. Selecteer in het tabblad Exterieur Verlichting en activeer of deactiveer vervolgens Adaptieve Zichtverlichting. Merk op dat je bij regenachtig of mistig weer, wanneer het adaptieve koplampsysteem is geactiveerd, een slecht weerfunctie kunt toevoegen die het gebruik van de mistlampen voor vervangt. Draai deze ring naar de stand Auto en deze naar dit symbool. Om de slechtweerverlichting handmatig uit te schakelen, drukt u nogmaals op de draaiknop. Het controlelampje op het dashboard gaat uit. Om de mistachterlichten aan te zetten, draait u de ring naar dit symbool en laat u hem los. Herhaal deze handeling om deze uit te schakelen. Dit oranje lampje op het dashboard geeft aan dat de mistachterlichten branden. De motor moet draaien en de dimlichten moeten zijn ingeschakeld om groot licht te kunnen activeren. Druk de bedieningshendel gewoon als volgt in. Druk nogmaals op de hendel om terug te gaan naar dimlicht. Uw auto is uitgerust met koplampen met automatisch groot licht. Wanneer uw snelheid boven ongeveer 40 km per uur komt, wanneer het licht buiten beperkt is en er geen verlichtingsbron wordt waargenomen, schakelt het systeem automatisch naar groot licht. Het licht wordt automatisch gedimd wanneer er een voertuig voor u rijdt of op u afkomt vanuit tegenovergestelde richting. En ook wanneer u een gebied met wegverlichting binnenrijdt of wanneer u minder hard rijdt dan 40 km per uur. Om het automatische grootlicht in te schakelen, zet u deze ring op Auto en drukt u vervolgens op deze schakelaar. Dit controlelampje verschijnt op het instrumentenpaneel om te bevestigen dat het automatisch inschakelen van grootlicht is geactiveerd. Druk opnieuw op deze schakelaar of druk op de hendel om de functie uit te zetten. Het controlelampje voor automatisch grootlicht gaat uit. Met sneltoetsbedieningsmodus kunt u de richtingaanwijzer gebruiken zonder de hendel volledig te gebruiken. Druk licht op de hendel om de richtingaanwijzer 3 keer te laten knipperen. Dit kan handig zijn wanneer het stuurwiel niet voldoende beweegt om de hendel automatisch te laten terugveren naar de uitgangspositie, bijvoorbeeld op de snelweg. Met deze knop schakelt u de alarmlichten in. De verlichting schakelt automatisch uit wanneer u de motor uitzet. Het bestuurdersportier opent of de auto vergrendelt. Wanneer u opnieuw start, gaat de verlichting aan volgens de positie van de ring. Dankzij de Follow Me Home functie blijven de lampen tot slot nog enkele seconden branden nadat u het voertuig hebt verlaten. Draai met de motor afgezet en het bestuurdersportier open, deze ring naar de stand Auto en trek de hendel naar u toe. De lichten blijven dan ongeveer 30 seconden aan. U kunt deze handeling 4 keer herhalen, de maximale verlichtingstijd wordt dan 2 minuten. Deze functie helpt u om de weg te vinden in het donker nadat u bent uitgestapt.